Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De zin is kind. Elsenien is fleurig, want de seizoenstart bij Cambuur is goed. 9 punten uit 4 wedstrijden, dus is er niet te kleien. Maar de wedstrijd tegen Helmond Sport in het vooruitjog. Toch wie net alles fleurig bij Cambuur deze week. Want trainer Henk de Jong die waard man je opnam in het ziekenhuis. Dat wie schrikken voor de trainer van Cambuur. Ik viel me net helemaal fit. Ja, en toen mocht ik nog mijn auto ophalen. Maar dat werd ik niet goed. En mijn bloeddruk weer heel leeg. Dus dat ging verkeerd. Maar jongens kreeg toen ik in het ziekenhuis en wist ophellen. Hè. Dus die mensen gaan geweldig op mijn pas in het MCL en ambulance. Ja, en dan jongens werd ik behoorlijk griepig. Dus we denken dat daar wij komen is. En verder is alles goed. Ik ben hartstikke goed naisjoen. Dus een mooie check-up en daar ben we weg. Als we het over voetbal hebben, dan zeggen we dat Ragnar Orad Mangoen in de basis begint bij Cambuur. Dat zo verleden week al. Doel verslipte er hem voor de laatste training en dus zit er alsnog op de bank. Maar nou, tegen Helmond Sport zal het heven. Hij staat in de basis ten koste van Giovanni Korte. Ja, had ik een beetje met de tegenstander te maken. We denken toch dat we op hun helft spelen. Ja, dan kiezen we wat voor creativiteit. En die had Giovanni Korte alleen. Dat komt er dan het helemaal uit, omdat hij wordt zo goed aan. Soms werkt het even zien. Hij wordt zo goed aan, waardoor het juist even wat moeilijk samen gaat. Dus het mandje dat komt straks wel. Giovanni Korte is een prachtige voetballer die nog volle beter kan dan het een Ocean had. Dus dat ze komen alleen maar nog eventjes keuze maatje. Alleen een Ragnar die maakt er loeken. Het is net alleen aan de bal mooi, maar ik bij bal verliezen en dan mag je duels winnen. Nou, en dat had Gio doet het ook heel goed. Dus het werd een mooie concurrentiestrijd wordt en dat is ook leuk. Voor de wedstrijd in Helmond Sport neemt het Cambuur-publiek afscheid van Xavier Maus, de keeper die het in de simmerstop de oerstap maakt naar PEC Zwolle. Hartstikke leuk. Er werd massaal gezongen en heel goed ontvangen door de fans. En ik denk al met al heel mooi afscheid. Ook inderdaad wat jullie op het veld zagen, maar hier binnen in de club ook. Weer heel veel bekende gezichten gezien en altijd heel leuk. Cambuur is de nummer 4 van Helmond Sport is de nummer 15. En dus is het duidelijk dat Cambuur deze wedstrijd eigenlijk wel winnen moet. En die teentjes van de Leeuw is binnen Fortendalex duidelijk. Want ze gingen onvallend van start. En dat leidde ta kansen. Zoals de kans die hier ontsteert. Maar het schot van Robin Mauleu dat pakt wordt door de keeper van Helmond Sport, Stijn van Gassel. Cambuur is benam gevaarlijk met schoten van Oostorn. Hier is het Ragnar Orad Mangoen die het zelf maar eens op toeneemt. Komt de Sertjen binnen, kan uithellen. Misschien Scott in de korte hoek, dit kijkt Njonken. Maar je viel on alles. Er zit een doelpunt om te komen. Dat kan nooit lang meer dworjen. Misschien wel na 18 minuten als de dieptepaas van Mauleu op Robert Muren komt. En daar zit het erin. Het is 1-0 voor Cambuur. Met dank aan de topscorer. Muren die zijn 5e doelpunt van het seizoen maakt. De credit zegt naar Robin Mauleu voor de mooie assist. Cambuur is een paar klassen beter als Helmond Sport en creëert een heel soort gevaar via de boetenkant. Zoals hier met Isaac Calon. Misschien Scott belandt op de voeten van de keeper van Helmond Sport. Op een onverloede linkerkant. En op een Isaac Calon die naar binnen komt. Nou jouwt hij de voorzet. En daar is hier Jamie Jacobs die er 2-0 van maakt na 29 minuten. Het is voor Jacobs alweer de 4e goal. En dat voor een middenvelder. Een heel aardig gemiddelde, maar nog volle belangrijke. Hij zet Cambuur op een 2-0 vastsprong. Helmond Sport had dan nog geen 1 keer op goalsketten. En dat bad ik net. Sterker nog, het wordt 3-0. En voor dit doelpunt, daar kun je alleen nog maar even stil voor wezen. Wat docht Ragnar Orad Mangoen dat geweldig. Een heerlijke stift. De mooiste goal van de Jong. En hij maakt het er 3-0 van. En dan is er nog maar een jelloere speler. En de verdediger van Helmond Sport, die het Orad Mangoen verdedigen je maat, die wordt er dan na 34 minuten uithellen. Het zijt wel genoeg. Via de holle van Robert Muren kan het dan ik nog 4-0 worden voor het skoft. Maar Van Gassel, de keeper van Helmond Sport, die voorkomt dat. En dus is 3-0 de stand bij het skoft.
Maar ik daarna in de Leeuwters verder, maar werd ze eindigen binnen in de eerste helft. Dit is Robin Mauleux, die krijgt een heel soort ruimte om te draaien in het strafschopgebied. En hij maakt het zijn eerste doelpunt van het seizoen en de 4-0 voor Cambuur. De Franse middenvelder joeg al een assist en nou dus zelfs ek treft zeker. Wat krijgt hij een tiert en wat krijgt hij een ruimte om in de zegtje te dwan wat er wil. Cambuur zet dan terug maar op een Mauleux die de bal aan Sambisa jouwt. Die speelt de bal naar Calon. Krijgt Mauleux uiteindelijk hier de bal waarom. Die denkt ik hel je maar eens uit. En dat Scott dat wordt nog hoorrekken. We terug uit Van Gassel. Hast op een verkeerde voet steert. Toch kan hij de bal pakken. En voorkomen dat het nog slimmer wordt voor zijn ploeg. En dan zakt het Cambuur een beetje in. Is het spul wat minder als in die eerste helft. En dus zorgen we dat Helmond Sport, na goed een uur spelen, eigenlijk de eerste echte kans krijgt. De voorzet aan de linkerkant is van Bodie Brusselers. Komt op de holle van Orhan Zeepaar. En die redt de eer voor de gasten uit Noord-Brabant. Hij stiert wel heel vrij. Er wordt net goed verdieren terug Cambuur. En dus budget dat de fjouwerien. In het laatste kwartier zet de thuisploeg dan toch nog even on. Hier met Jordi van Delen. In de combinatie met Ragnar Orad Mangoen. Die beide mooie Wittelkool goed te vinden. Jordi van Delen dan. Gaat naar de groen. Is dit de strafschop? Is dit de strafschop? Nee, zei de skiertjuchter. De trainer van Helmond Sport wil boesen. Maar skiertjuchter Baks die wil er net on. Leidt hem net op de stip. Maar kansen op die 4-4 die blauwe kom hier met Isaac Calon die het invaller Delano Ladan vindt. Die had hier eruit te helien. Misschien Scott, die het krekt jonken. En die jong kind tevreden wezen met wat zijn ploeg Shenlit. En ook wat Stanley Akkoye doet. Is oplettend, gaat het strafschopgebied in. En dan gaat hij deel. En dan leidt skiertjoch de Baks de bal no wol op de stip. De overtreding op Stanley Akkoye en dus een strafschop van Cambuur. Wie het wolle strafschop? Nou, wat we dienen we Hellingsjuggen, denk ik van net. Akkooi zei zelfs dat er net onrekken waard. Het maakt het net uit, want Delano laat dan maakt het de 4-4. En hij zet de eindstand op het scorebord. Cambuur wint met 4-4 van Helmond Sport. Een hele mooie joen voor de Cambuur-fans. Die zeggen dat Delano laat dan zijn eerste doelpunt maakt. Maar de mooiste, dat wie die van Ragnar Orad Mangoen. Van tevoren geven aan Isa aangeven dat als hij de bal daar verovert dat ik helemaal vrij ben. En ja, je ziet het, hij pakt de bal en ik vertrek meteen. Hij geeft hem goed mee, denk ik. Ik neem hem nog niet eens zo heel goed mee. Ik neem hem eigenlijk stil aan. Ik neem hem nog een keer mee en ik zag dat de keeper te ver voor zijn goal was. En ja, dan neem ik gewoon de beslissing om te stiften en dan ga ik daar gewoon voor. En hij valt dan ook wel fantastisch binnen natuurlijk. Ja, ik moet zeggen, toen hij van mijn voet afgleed de bal, toen voelde ik al dat ik hem echt heel lekker raakte. Dus ja, dan kan je alleen maar genieten. Die bal is onderwijs van die hoor ene kant naar zijn kant. Dan wist al, hij gaat die stift wel. Want deze jongen short dat die keeper de goal is. Nou, dat is natuurlijk smullen. Ja, ik denk dat we lekker bezig waren. We zetten hoog druk, waardoor hun het heel moeilijk hadden. En ja, wat je zegt, aan de bal lieten we goed voetbal zien. We waren dreigend naar voren. Ja, het was duidelijk wat iedereen zijn taak was. En ik denk dat je daar dan als supporter heel erg van kan genieten. Ja, dit is Cambuur voetbal, vind ik. En daar gaat ook wel heel veel mis. Maar dat jij ik ben. Maar dan ben ik hele grote vlagen. Dat het prachtig is om te zien. En dat het volop aanval is en vol druk. En nou, ik denk dat dit bij Cambuur is. En dat vind ik zelf ook. Daar heb ik altijd mooi van. Mijn hele leven al. Bij Harkemse Boys, bij Snits. Of waar ik trainer ben. Dit vinden we mooi. En dat is leuk om te zien. En wij jaren de meest knikken. En wij zullen de meest knikken genieten. Nou, dat betekent dat we zelf ook genieten. Hè? En dat is wel lekker, moet ik zeggen. En het mooie van Cambuur is dat echt rond te zien is in de staan. De Leeuwters staan op het derde plak. Met 6 wedstrijden spelen en 12 punten. 1 puntje efter de koprenner de Graafschap. Die het wel 1 wedstrijd minder spelen had. Onderaan zorgen we dat FC Dordrecht op het laatste plak staat. Met 3 punten uit 6 wedstrijden. Met deze mooie overwinning gaat Cambuur het weekend in. Dit weer het Cambuur Journaal. Volgend weekend ben we er net omdat Cambuur dan pas op Manje speelt uit zijn jong PSV. Dat betekent dat we de tiertjes de dij dus naar die wedstrijd waarom binnen met het Cambuur Journaal. Tieren dank voor het zien en graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.